ik ben Hanna. En ik ben Max. En de komende minuten geven we je praktische fluittips om goed voorbereid het veld op te gaan. Ga je mee het veld op? Iedere scheidsrechter heeft natuurlijk een eigen fluitje. Daarnaast raad ik je aan om een horloge of een stopwatch te dragen, zodat je altijd de tijd stil kan zetten als dat nodig is. Voordat je de wedstrijd gaat beginnen, geef je natuurlijk ook de coach een handje en stel je jezelf voor. We kunnen bijna met de wedstrijd beginnen. Het enige wat je nu nog moet doen, is de teams dit laten weten. Dit doe je door twee keer te fluiten en je twee vingers in de lucht te steken. Nu kun je de aanvoerders bij elkaar roepen, zodat je kunt gaan tossen. Voordat de wedstrijd begint, moet je tossen. Degene die de tos wint, mag kiezen of hij de bal uitneemt of op welke kant van het veld ze willen starten. De tos doe je met de beide aanvoerders in het midden van het veld. Dit doe je met een muntje of stick. Natuurlijk geef je beide aanvoerders een handje en daarna alle spelers met de shake hands. Na de tos stel je jezelf op en wacht je tot de teams klaar zijn met hun yell. Zijn de teams en jij klaar? Dan kun je beginnen. Dit doe je door een keer hard op je fluitje te blazen en vergeet de tijd natuurlijk niet aan te zetten. Een wedstrijd duurt 4 keer 17,5 minuut. Met tussen het eerste en het tweede kwart en het derde en het vierde kwart 2 minuten rust en tussen het tweede en derde kwart 5 minuten rust. Een tip van mij: fluit na 1,5 of na 4 minuten dat de spelers weer moeten gaan opstellen. Voordat je gaat starten, spreek je af aan welke kant je gaat staan. Oh ja, en je mag niet in elkaar cirkel fluiten. Je ziet op het veld allerlei lijnen staan. Weet je wat die lijnen zijn? Je ziet eerst een cirkel en daarna een lijn. Dit is de 23 meter lijn. De volgende twee vlakken is het middenveld met in het midden de middenlijn. Op deze lijn wordt ook de beginslag genomen. Daarna kom je weer bij het andere 23 meter gebied met daarin de cirkel. Op het middenveld kun je alleen een vrije slag geven. In het 23 meter gebied kun je een vrije slag of een strafcorner geven. Een strafcorner kun je alleen geven voor een harde hak of duw van de verdediger op een aanvaller. In de cirkel kun je een strafcorner, strafbal of een verdedigende vrije slag geven. Later leg ik je alles uit over de strafcorner en de strafbal. Je hebt een fluit, maar wanneer moet je nou fluiten? En welk gebaar hoort daarbij? Dat laten we je zo zien. Om het kwart te beginnen, dit doe je door een lang fluitsignaal. Als er gescoord is, na een doelpunt om het spel te hervatten, bij een overtreding zoals shoot, hakken of duwen. Als het kwart is afgelopen, fluit je 3 keer. Als je de tijd wil stilzetten, bijvoorbeeld bij een blessure. Nu je weet wanneer je moet fluiten, legt Max je meer uit over de belangrijkste spelregels. Bij het hockey zijn er heel veel spelregels, maar als je begint met fluiten zijn er eigenlijk maar 3 het belangrijkst. Dit zijn shoot, en het is shoot als de bal de voet raakt. Hakken, dit hoort iedereen. Het is hakken wanneer een speler de stick raakt van de tegenstander zonder de bal te spelen. Duwen, als een speler de tegenstander duwt zodat hij gehinderd wordt om de bal te spelen. Deze 3 spelregels zijn het belangrijkst. Als je vaker gaat fluiten, leer je vanzelf de andere regels kennen. Maakt een verdediger een overtreding in zijn of haar eigen cirkel, of een opzettelijke overtreding in eigen 23 meter gebied, dan is het een strafcorner. Dit geef je zo aan. Er mogen maximaal 4 verdedigers en een keeper in de cirkel staan. Deze moeten achter de doel of achterlijn staan. De andere verdedigers moeten achter de middenlijn gaan staan. Zodra de strafcorner wordt aangegeven, mogen zij over de middenlijn komen. De aanvallers moeten allemaal buiten de cirkel staan. Behalve diegene die de bal aangeeft natuurlijk. Zodra alle spelers klaarstaan en jij zelf ook klaar bent, laat je je hand zakken en zeg je vrij. Dit is het signaal dat de strafcorner genomen mag worden. De bal moet buiten de cirkel komen voordat er gescoord kan worden. Wordt de bal geslagen, dan moet deze op de plank komen. Wordt de bal gesleept of gepusht, dan mag deze ook ongevaarlijk boven de plank komen. Staat de lijnstopper tussen de palen op de doellijn en komt de bal op het lichaam van de lijnstopper waarmee hij een doelpunt voorkomt, dan is het een strafbal. Als het een strafbal is, dan geef je deze zo aan. Mocht je ooit een strafbal geven, dan moet je het volgende doen. Zet de tijd stil. De keeper moet op de doellijn staan. Degene die de strafbal neemt, staat in de cirkel. Alle andere spelers staan achter de 23 meterlijn
Zelf ga je rechts achter de bal staan. Je collega gaat links van de goal op de achterlijn staan. Je vraagt of de keeper en de speler klaar zijn. Keeper klaar! Speler klaar! Je fluit. De strafbal wordt genomen. En gaat de strafbal mis of wordt deze gestopt, dan is het een vrije slag voor de verdediging. Wordt er gescoord, dan hervat je het spel met een beginslag in het midden van het veld. Als je fluit, zet je de tijd weer aan. Gaat de bal via een verdediger over de achterlijn, dan is het een lange corner. Deze moeten de spelers op de 23 meterlijn nemen. Speelt de verdediger of de keeper de bal opzettelijk over de achterlijn, dan moet je een strafcorner geven. De lange corner neem je op de 23 meterlijn ter hoogte van waar de bal over de achterlijn is gegaan. Gaat de bal via een aanvaller over de achterlijn, dan is het uitslaan. En deze nemen de verdedigers ter hoogte van de kop van de cirkel waar de bal over de achterlijn is gegaan. Bij iedere spelhervatting moet de tegenstander 5 meter afstand nemen. Alleen bij een aanvallende spelhervatting in het aanvallende 23 meter gebied moeten alle spelers 5 meter afstand houden. Ook geef ik je graag wat meer informatie over de keeper. De keeper is de enige speler die de bal in de cirkel met zijn lichaam mag spelen. De keeper mag de bal ook met zijn stick buiten de cirkel in zijn eigen 23 meter gebied spelen. Dit mag ook liggend. Raakt de keeper de bal buiten de cirkel met haar lichaam, dan moet je een strafcorner geven. Probeer zoveel mogelijk voor de aanval uit te rennen. Zo sta je altijd dichtbij en heb je goed zicht op het spel. Als de bal over de zijlijn gaat, dan is het een inslag. De beste positie is achter degene te gaan staan die de bal neemt. Zo heb je een goed overzicht. Is het een aanvallende inslag? Ga dan alvast richting de cirkel. Durf je bij een lange corner in de cirkel te gaan staan? Probeer maar achter de achterlijn te gaan staan, zodat je niet in de weg staat en een goed overzicht hebt over je cirkel. Een strafcorner is een situatie bij uitstek om dicht bij de situatie te staan. Durf in de cirkel te gaan staan en het beste is halverwege de 2 streepjes die je op de achterlijn ziet. Op deze manier kun je alles goed in de gaten houden. Ik hoop dat je het nooit nodig hebt, maar mocht je toch een kaart moeten geven, dan heb je de volgende opties. Je kunt de speler een groene kaart geven. Dan moet de speler voor 2 minuten het veld uit. Ook is er een gele kaart. Als je deze moet geven, dan moet de speler voor 5 minuten het veld uit. Naast de groene en gele kaarten is er ook nog een rode kaart. Deze geef je alleen in uitzonderlijke gevallen of als je wordt uitgescholden. Mocht je een coach een kaart moeten geven, dan kan dit. Er zijn 3 soorten kaarten die je aan de coach kan geven. Een groene kaart. Dit betekent dat de coach 2 minuten achter het hek moet gaan staan en dit team gedurende 2 minuten met 1 speler minder speelt. Een gele kaart. Dit betekent dat de coach gedurende 10 minuten achter het hek moet gaan staan en dit team gedurende 10 minuten met 1 speler minder speelt. Een rode kaart. Dit betekent dat de coach terug moet naar het clubhuis en dit team de rest van de wedstrijd met 10 spelers speelt. Als je zelf gaat fluiten, heb je waarschijnlijk geen kaartensetje bij je. Mocht je toch een persoonlijke straf hebben gegeven, dan moet je dit noteren op het digitaal wedstrijdformulier. Wil je nou weten wanneer je welke kaart geeft? Neem dan contact op met je arbitragecommissie op je vereniging. Zo, nu weet je alles over de basis van het fluiten. Mocht je toch nog vragen hebben, neem dan contact op met je arbitragecoördinator op je vereniging. Of check knb.nl/teamfluit. Veel plezier! Doei!